Stel dat we dingen fout hebben gedaan. Er zitten er hier genoeg die allemaal iets fout hebben gedaan. Er is geen mens die daar aan kan ontkomen, ja? We hebben allemaal fouten gemaakt. Iedereen. Ja, behalve ik natuurlijk. Ja, nee, sorry. Dat blijft leuk om te zeggen. Dat blijft leuk om te zeggen. Even een waaiertje erbij pakken. Nee, dat is flauwekul. Ieder mens, je moet heel veel fouten maken om... Anders kan je niet leren. Maar zolang jij maar goed wil blijven en goed wil zijn en goed, dan leer je geen ene malle moer. Helemaal niks. Dus juist legt dat jou helemaal lam. Het gevoel van goed willen zijn. Je hebt geen zelfreflectie. Dus nooit een zelf. Zonder zelfreflectie geen zelf. Niet mogelijk. Dan loop je alleen maar te vingerwijzen. Maar in dit licht blijf je hier en niet geïnfecteerd met woorden in je hoofd. Dus je richt je niet op de woorden, maar de woorden zullen verlicht worden. De woorden zullen verlicht raken. Dus stel ik heb de fouten gemaakt en iedereen hier heeft dat. Stel dat het flinke fouten waren in jouw bestaan. Ja, in jouw bestaan. Wie veroordeelt ze? En we moeten op het punt komen dat als we kunnen zien dat doordat ik het veroordeel, ik niet kan groeien. Ik niet verder kom. Niet open ben. Niet eerlijk meer naar mezelf. Ik lijd gruwelijk onder mijn eigen oordeel van goed en fout, of niet? Eigenlijk ga ik op de stoel van God zitten en heb een scepter in de handen en ik bepaal wat ik fout gedaan heb. Dat stelt mij dus in staat dat ik dus mondsdood word. En de ander ook. Want de ander geef ik geen ruimte meer. Ik mag geen fouten maken. Ik kom nooit meer in het reinen met wie ik ben. Never en nooit meer. Bang en alleen blijf ik achter. Omdat ik bang ben om alleen en achter te blijven. Maar ik ben al alleen. En ik blijf achter. Kun je zien hoe ik mezelf voor de gek hou? Doordat ik dit doe, ik ben bang om alleen te blijven, toch? Om alleen te komen staan. En achter te blijven. En dat is instantly al wat er gebeurt op het moment dat ik het veroordeel in mezelf, wat ik fout gedaan heb. Kunnen jullie me horen of niet? Volg je wat ik zeg? Meteen ben ik al alleen en ik sta al 10-0 achter. Ik sta helemaal achter. Want ik kan nooit meer mezelf zijn. Ik ben juist bang. En ik voel me juist helemaal ergens buiten staan. En dat gaat zo in mijn geweten vroegen. Ik heb zo'n last van mezelf. En ik ga zo onnatuurlijk doen. En ik projecteer het nog meer naar die ander. Het ligt nog meer aan die ander. En ik creëer mijn eigen grote hel. En ik raak in paniek. Kun je een beetje volgen of niet? Moeilijk dit? Kun je het een beetje zien van jezelf? Je doet het helemaal zelf. En dan is de ander het gevolg van jouw probleem. Ik ben niet meer welkom. Want je bent zo welkom, maar mensen kunnen je zo zeggen, ja, dat is hier de secte. Of niet? Simpel toch? Ik was ooit welkom, nu ben ik helemaal niet meer welkom. Kan je dat zeggen of niet? Je kan plotseling zomaar gewoon out of the blue een of andere leugen droppen. En jij hoeft niks meer te voelen. Klopt het? Jij hoeft niks meer te voelen. En dan is er nog meer scepter. En nog meer. Maar denk je niet dat je hier een prijs voor betaalt? Je kan het allemaal doen, of niet? Je kan blijven schoppen, blijven treiteren, blijven strijden, blijven de boel op scherp zetten. Maar wie betaalt hier de prijs voor? En hoe? Maar die voel je niet, die prijs.
Wanneer begin je die prijs te voelen? Bij iemand die het verschil maakt. Anders kun je er maar mee doorgaan. Maar dan hop je van de ene relatie in de andere relatie. Je rol van het ene bed naar het andere bed, of niet? En je speelt je spelletje, hè? En het is weer voorbij. Hè? Ik heb het even niet over die anderen, hè, die dan goed of slecht. Daar gaat het even niet om. Het gaat om wat jij doet. En je hobbelt van het ene naar het andere verhaaltje. En dan kom je er lange tijd ermee weg. Totdat je tegen iemand aanloopt die het verschil maakt. Verrekkers dat het niet fijn is, of wel? Nee? Ik zou zeggen, jawel, hartstikke fijn. Degene die het verschil maakt. Want degene die het verschil maakt, geeft jou jezelf terug. En je gedrag en je verantwoordelijkheden. En dat betekent dus dat daar kan je ook van vandaan lopen. Net zo makkelijk. Er is niks makkelijker zoals ergens vandaan lopen. Je kan nooit voor jezelf weglopen. Dat komt diegene jou ook zeggen die het verschil maakt. Want je kan nooit voor jezelf weglopen. En jij bent er... want je bent al zoveel jaar daarmee bezig. En dan... Maar degene die het verschil maakt, betekent dat het licht brengt in jouw leven. En als je daarvan wegloopt, loop je weg voor jezelf. En dat ga je voelen. En dat ben je al je hele leven aan het doen, het weglopen voor jezelf. En daarom doet die afscheiding. Dus als je ook wegloopt voor degene die het verschil maakt, dat doet zo'n pijn in je hele ziel en zaligheid. Want dan weet je, nu doe ik echt iets, de rugtuw, wat ik niet moet doen. En dat is je geweten die dat vertelt. Dat is God zelf, dat is het. Geweten is waar je geen controle over hebt, dat is jezelf, dat is het zelf.